Levenverlies is eigenlijk, je wordt geconfronteerd met iets wat beperkingen oplegt in je leven en dat blijft meegaan met je zolang je leeft. Dat gaat nooit over. En mensen zeggen dan vaak, je moet dit verwerken. Of heb je dit nu nog niet verwerkt? Of maar een dat plekje staat er. gegeven. Of een plekje. Ja. Moet je Er is allerlei jargon voor. Moet je dat op de schouw of op de zolder zetten of in de kelder? Een plekje. Nee, en dat staat er elke dag weer opnieuw. En elke dag moet je afrekenen met die beperkingen. En de meeste mensen denken, ja, maar dat is nu toch, je weet dat nu toch al een hele tijd. Ben je daar nu nog niet over? Je komt daar niet over, want dat staat er elke dag weer opnieuw. Dus die buitenwereld die vindt daar van alles van. Ja. Lotte, jij knikt? Ja, dat klopt. Ik merk dat ook. Hè. Ik ben er elke dag mee bezig. Ik sta ermee op en ik ga ermee naar bed. De hele dag ben ik bezig met dat ik minder goed zie, dat ik minder goed hoor en dat proces bezig is. Dat ik op een gegeven moment niet meer mijn werk kan doen, bijvoorbeeld. Ja. Daar ben ik altijd mee bezig. En voor sommigen, die denken er niet meer aan. Die denken van, je bent nu 5 jaar geleden gediagnosticeerd en nu gaan we verder. En je kan dat geen plekje geven. Je kan dat niet op de schouw zetten en zeggen, ik ga nu ergens naartoe. Je draagt het in je mee, hè? Ja. Dus de hele leven verweven erin. Ja. Kun je een voorbeeld geven hoe dat verweven is in jouw leven, dat levende verlies? Waar ik nu heel erg in zit is, ik werk fulltime vanuit mijn eigen bedrijf, maar ik heb wel een vak waarbij ik altijd op locatie moet zijn. Je bent spreker, hè? Ja, ik ben spreker, maar ik train ook mensen, dus dan moet ik weer naar een trainingslocatie. En ik kan nooit zeggen, ik stap even in de auto en ik rij daarheen. Ik ben altijd afhankelijk van een ander om ergens te komen. En OV kost mij gewoon heel veel energie. En de privétaxi aanvragen, dat komt dan weer niet op die plek. En dat vind ik een heel lastig iets om elke keer weer een paar keer per dag te moeten ervaren en onder ogen te moeten komen. Dat dus niet gaat en dat je afhankelijk bent van een ander. Terwijl je ook zo graag gewoon volledig zelfstandig wilt zijn. De zelfstandigheid verliezen, is dat het grootste verlies? Ja, absoluut. Het niet meer, wat je zegt, het gewoon in de auto stappen om ergens naartoe te rijden. De fiets. Dat voor iedereen normaal is. Ja. Je moet altijd rekening houden met wie kan mij brengen of halen of wie gaat op welke met me mee. locatie ben ik? Ja, hoe precies. donker is het? Ja. Heb ik er iemand nodig? Moet ik mijn tasstok mee? Vind ik het toilet? Ook zoiets heel simpels. Dus als ik ergens ga lunchen of zo, dan drink ik dus minder. Dus dat ik niet altijd aan diegene moet vragen, wil je met me meelopen naar het toilet? Want ik ben niet altijd met mensen waar je dat bij wilt vragen. Meestal ben ik er wel overheen en doe ik dat wel. Maar het zit zo verweven in je hele dag dat je in alle scenario's die mogelijk kunnen gebeuren, ben je voor jezelf aan het vooruitplannen. En welke voorzorgsmaatregelen moet ik nemen? Is dit het levende verlies zoals je dat vaak hoort? Ja. Dat vraagt eigenlijk dat je continu je aanpast. En als je een vergelijking maakt met bijvoorbeeld iemand die sterft, mensen weten op dat moment is er een grote intensiteit van verdriet. Maar na een tijd kan je van uitgaan dat de intensiteit vermindert, dat het gewone leven terug zijn gang neemt, maar met opflakkeringen op belangrijke data. De verjaardag van het sterven bijvoorbeeld, Kerstmis, Nieuwjaar, feestdagen. De buitenwereld kan dat een beetje uittekenen bijna. Maar als je moet leven met een levend verlies, dan kan in plaats van af te nemen na een tijd, kan dat zelfs na een tijd toenemen. Want het wordt complexer. De beperkingen nemen toe. En men denkt dan van, nu moest je daar toch al overheen zijn. Maar het neemt toe in intensiteit. En dat zien mensen vaak niet in de omgeving. Hebben jullie dat ook ervaren, dat het toeneemt in intensiteit? Ja en nee. Doe eens eerst de ja. Zeker. De beperking in je zelfstandigheid en de toename van afhankelijkheid van anderen neemt toe. Dus daar heb ik het steeds moeilijker mee. Maar het leven met wat ooit het eindplaatje wordt, dat weet ik nu al zo lang, dat het mijn leven niet meer elke seconde van de dag beheerst. Want het is mijn normaal geworden. Dus ik kan weer heel erg in het moment leven. Dus voor mij neemt dat juist nu heel erg af. En ook het vertrouwen dat ik mijn weg steeds meer aan het vinden ben. In een periode waar ik zo bang voor was. Rond mijn 40 zou ik niet meer horen en zien. Nou, ik word nu dan 39 in mei. Dus ik zou nu in het moeilijkste deel van mijn leven moeten zitten. En hoe klein mijn wereld is, hij is nu groter dan ooit. Ja. Dus het is een ja en een nee ook daarom. Dus het ene element juist weer minder en het andere meer.
Lotte, ervaar jij een toename van het levende verlies? Ik heb nu 2 kleine kinderen. De laatste is zeg maar in mei geboren, afgelopen mei. En na die periode, toen voelde ik wel een toename van intensiteit qua verdriet. Omdat het je zo bewust maakt van de dingen die je dus niet gaat kunnen als moeder zijnde. Dus daarin had ik afgelopen zomer dus echt wel een moeilijkere periode. Ja. Waarin ik waar ik doorheen ging. Ja, we hebben het nu over de mensen met Usher zelf. Ja. Ook ouders die een diagnose bij hun kind krijgen, ervaren het levende Ik wilde verlies. daar juist iets op zeggen. Want Ja. het raakt niet alleen de persoon met die ziekte, maar het raakt de hele omgeving. En als men aan de omgeving denkt, waaraan denkt men dan? Als dat een volwassen persoon is die diagnose krijgt, aan de partner. Mhm. Maar denkt men ook aan hun kinderen. Want ook die kinderen beleven dat. En zelfs op heel jonge leeftijd. Als men het zelfs aan de kinderen niet zegt, kinderen zien dat er met papa of mama iets aan de hand is. Ja. En kinderen staan vaak in de kou. Als ik voor een zaal met artsen sta, begin ik vaak met de vraag van: dokters, hebben jullie ooit geleerd dat er ook kinderen bestaan in onze samenleving? Want als jullie een diagnose stellen, wie van jullie denkt eraan van kom morgen met uw kinderen en uw kleinkinderen, dat ik ook aan hen kan uitleggen wat er aan de hand is. Dus je hebt de ouders, je hebt de partner, je hebt de kinderen, Ja. je hebt de broers en zussen, die ook heel vaak worden vergeten. Dus het hele systeem. En je hebt de eromheen. grootouders, die daar ook onder lijden en die ook heel vaak worden vergeten. Dus, En vrienden. ja, en vrienden en collega's. Die hebben allemaal dat Ja, levende ja, verlies. ja, ja, ja.